Thuis Wonen had een actie opzet waarbij je boeren opjaan kunnen die wat budget hebben voor de buurt. Er kwamen een aantal aanmeldings binnen en daar waren aan die buurtbewoners staten uitdeeld. Goedemorgen, mevrouw van Wij. Goedemorgen. Ja, dit is even schrikken, denk ik. Ja, maar, inderdaad. hopelijk een heel leuke schrik krijgen. Dan had je die mem opjongen voor goede daad. Waarom? Nou, ze staan altijd voor iedereen klaar. Is het net voor de buren, dan is het voor uzelf en de band, voor de liedzband, voor alle jaar. En ze zijn altijd behulpzaam voor iedereen, dus ze hadden dik vertellen. Ja, dat is mooi. Het is heel mooi. Ja. Zal ik zeggen, ik schrik ervan, want ja, die vrouw die had wel wat bij maar dat had ik ook net verwacht. Ik ben nomineerd door je boervrouw, mevrouw Halen. Oh, dankjewel. Wat vind je van deze attentie van boordvrouw? Ja, dat is geweldig mooi. Hier dat dit verwachten, kon je dit idee? Nee, ik hoor het net, nee. Zullen we nou aanstaan met boordvrouw een lekker stukje eten? Dat denk ik wel. Dat denk ik wel, ja. En dan had jouw boervrouw, die had jou opjong. Ja, en Ja, je die zei dik ik voor moet haar. toch tussen hebben. Ja, dan moet Ja, wel wat? wat ze. Ja, nou dit. Ja. Nou, ik vind Benny komt echt in aanmerking van dit gebaar. Want dat ik zeg, ik weet niet naar me krijgt, maar hoeveel als je hier ook niet hebt van verschillende gezinnen hier. Ja. Nou, doe toch ik, dan is er maar één die in aanmerking die ik wel opjan kan, is in ieder geval Benny. Ja, dank u wel. Nou, dat vind ik mooi. En ik ben net op dieet. Dus ik mag het wel wat halen. Want ik moest van de dokter wat meer eten. Nou, dan komt dit mooi uit. Ze Witske die shirt precies wat er nodig is in de buurt. Huh? Dus ja, nou, dit vinden we heel mooi. En een suggestie dat Nelly mee opjongen had. Nou, vind ik prachtig. Ja, een stukje waardering. Huh? Nou, en waardering wil elk mens wel een beetje krijgen.